Nou, Frank. Wil je een vraag stellen? Ja. Frank? Ja. Ja. Ken jij Bullhorn? Ja, ja, dat wat is... Wat weet je ervan? Nou, er zijn drie mannen. En, ja. De grootste bands uit de geschiedenis, die bestaan natuurlijk uit drie mannen. Ja, de Police, ja, de Who en Bullhorn. Ja, de Who. Het zijn ook met z'n drieën. Oh ja, met z'n drieën. Zeker met z'n drieën. Hallo. Het zijn wel met z'n drieën. Natuurlijk niet. Natuurlijk wel. Nou, nou. Dus Wouter en Gerco en Misha. En Misha. Ja, ja. Ja. Nou, die zijn alle drie echt... Die zijn fucking goed. Nou, en die heette dus Bullhorn. Ja, nee, ja, zo heet de plaat. Nee, maar ze heet ook zelf zo, volgens mij. Ja, dat vind ik verwarrend. Ja, de band heet ook Bullhorn. Oh, dus Wouter heeft een project, Wouter Plantijd heeft het project Bullhorn. Okay. Ja, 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 let goed op. Het Stierenhoorn. Project Bullhorn. Stierenhoorn. Ja. En daar heb je dus een, er komt in het najaar, ja, komt er dus een album uit. Oké. Okay. Yes, man. Ja, zitten wij erop te wachten, wat? Ja, want ik heb ze laatst al op de radio gehoord. En wat vond je ervan? Ik vond het echt heel goed. Supergoed. Maar Wouter is ook echt heel goed. Zo'n lul. Die andere jongens zijn ook goed. Ja, maar Wouter is Wouter. Ja, maar wel een lul. En hij heeft een boelhoorn. En hij heeft een boel, een hele grote boelhoorn. Ja. En ze komen dus in, ze komen dus nu, hebben ze, komt er een, ja, vrijdag komt er een nieuwe video uit. Okay. Trial and Error. Maar ze zijn niet heel knap. Nee, ze is niet ook knap. Dus die video, dat weet ik niet. Maar... Nee, maar je kan ook op zwart zetten en dan gewoon luisteren. Klinkt heel te gek. Heel goed. Ja. En dan hebben ze dat dus, Trial and Error. Ja. En ze hebben een ander, hadden ze al uit, Slow Dance, was de eerste, release daarvan, van de EP. Dat was helemaal te gek. Ja. Najaar komt het allemaal naar jullie toe. Bullhorn. Slow Dance. Een beetje zo. Zo moet je dan. Romantische muziek, hoop ik. Toch? Oh. Heerlijk. Bullhorn. Wij gaan even hier verder. Een beetje een boel.